Wij gaan op zoek naar problemen. Ja, En op zoek naar Rolo, hier is Rolo. die hier staat. Hij is excited. Hier is een stronk. Hier is een bord. For a town that saw few visitors, the welcome was perhaps more grand than necessary. Levert ons niks op. We kunnen ook van het pad afwijken. The road leading to Beacon Pines was long and uninspiring. A sort of natural barrier for the impatient. Oké, we kunnen niet van de route afwijken. Ah, hier zijn mensen. Hij moonwalkt het bos in. Chapter 2. Ja, chapter 2. Oh, misschien kunnen we de vorige video gewoon chapter 1 doen. Ja, dat lijkt me een goed idee. Dat we gewoon per chapter een video maken. Ja. For many years, this valley had been a small mining outpost. It wasn't until Sharper Valentine built his fertilizer company that the Sharper outpost was Valentine. established. Over the next 30 years, the town had grown and prospered until the foul harvest and his sudden death. In the 6 years since, everyone was simply trying to get by. Moet iedereen praten? Nee. Wel met deze mensen. Hij is een hond. En een staart. Mayor Augustus Valentine Het is de was burgemeester. not busy. Ah, Flustered, Gus instinctively loosened his tie. Hij gaat weg. Oké. Is dit nog iets? Nee. Dit is een hyena. ja. William Kerr was the CEO of Perennial Harvest Company. William Kerr. He had become a fixture around town over the past few years. After the failing of Valentine fertilizer, the town was hungry to welcome a new source of employment. Er komt een festival aan. Oké. Hij is weg. Is hier nog wat te vinden? Nee. Er is hier een slapende bigman. Big man. Oké. Dat zal wel voor een achievement zijn, al die chillplekken vinden. Ja. Mr. Mr. Sinclair. Sinclair continued snoring and lifted one eyelid just enough to see who it was, a tactic he often used to avoid undesirable conversation. Goeie tactiek. Oké. Vuilnisbakken. Er zit niks in. Hier zijn kindjes. Ze zijn het konijntje aan het intimideren. Oh. Het zijn pestkoppen. Ja. Tuurlijk. He pulled a pen from the pocket of his sweater vest and began to frantically jot something down on a clipboard. Piet. Kan de wereld veranderen. Hij wel.
Tuurlijk. Mm. Oké. Pete stopped scribbling and glanced up from the clipboard. Huh? Oké. Goed vraaggesprek. Een bijzondere man ook. Hij gaat naar binnen. Ik niet. Oh ja, Rolo moeten we eerst naartoe. Ik dacht, ik ga eerst lekker ontdekkingsreis. Maar we moeten eerst naar Rolo. Ja. Die was hier bij dat rare blauwe bord naar binnen gegaan. Old Pickler's Pond. Klinkt goed? Dit is niet Rolo. Nee. Oké. Dit is een puppy, man. Ja, Jetson. Oké. An empty chair makes for a great listener. Whenever Luca saw his dad's chair by the pond, it reminded him of the days they'd pack up a couple of sandwiches and fish until sundown. Er is een herinnering. Luca opened the tackle box and picked the perfect bait. Wat? Ik weet het niet. The perfect bait. Gaan die man kietelen? Dat weet ik niet. Luca gently baited a feather onto the hook, Ah! good for skimming the surface. Beter dan junk, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Lekker hoor. Luca gently baited, good for skimming the surface. En nu? Ik weet het niet. Ik ben benieuwd wat er nou gebeurt. En ik had beet, maar... Ik heb een Ah, bad-eend gevangen. een eentje. Your old rubber ducky. A drooling ball of fur. Lekker hoor. Dan gaan we met junk vissen. Oh, dit is wel afgevinkt. Tikken. Ah. Luca tied a shoestring to the hook. What fish could resist a nice shoestring? Precies. De inhoud als die line rood wordt, hè. Een schoen. We kunnen nog meer vissen, maar we hebben allebei al afgetikt. Kijken wat er gebeurt als je nog een keer vis met hetzelfde aas. Ik dan weer iets vang. Nog een eend. Nog een Nee, eend. dezelfde Oh, dat komt- eend. oh, Ja, ah, ja. Oké. Kijken naar mijn vangsten. Dat kan niet. Praten met papa. Ja, nieuw beet, inderdaad. Ja. We head out and find some more. Dan moet ik weglopen. Op zoek naar meer beet. Zullen we Oh, ook naar boven lopen? dat weet ik niet. Ik denk dat ik hier gewoon later terug kan komen en dan meer dingen kan Ah. vangen. Ja. Ah.
Hier is de grote hut. The boys had a good thing going. As long as they kept old Jeff happy, they had an endless source of Old precious Jeff. materials to add to the treehouse. Hier links is niks. Nee, we gaan gewoon naar boven. After Luca's father had passed, Rolo became obsessed with them building their own Hank atomic star scraper. It was some time before Luca realized it was Rolo's way of keeping him occupied. Weer een chillplek. Die mij verder niks oplevert. Daar ga ik weer naar buiten. On certain nights, when the clouds were just right, the boys could tune into strange patterns of static. Oeh. Rolo thinks it's aliens. He always thinks it's aliens. Hij zei ook dat we begluurd werden. Ja. Luca's winter coat Misschien decommissioned is for hij the summer. schizofreen. With the cold holding out longer than usual, he reconsidered its usefulness. Nou Rolo, wat is het plan? Daar zitten aliens in. Problemen gaan we zoeken. Een flaming chicken coop soort deal. Lekker hoor. Wat gaat hij weer? Hier kunnen we nog naar buiten. Luca looked up at the satellite dish. Rolo nearly killed himself putting that up into the tree. Poel, hey. While it didn't turn the radio into an interstellar communicator, as he'd hoped, it did at least boost the signal enough to overhear truckers one town over. Oké. Nee, hier kunnen we verder dan niks doen. Maar ik kan wel pool nu ook bij het vissen gebruiken, denk ik. Ja, Denk je niet? mogelijk. Dus proberen. We zeggen hier, papa, ik heb nu ook trekaas. Luca tied a small magnet to the Magneet. line, Ah! fishing with the law of attraction. Een magneet. Wat zouden we daarmee vangen? Ik denk een blikje. Ja. Sleutel. Een sleutel. Hmm. Ah. Cool. Nou, en door. Hier staat onze maat. Wat een man. Nou, we hebben iedereen hier al gesproken, dus we kunnen gewoon door. Ja. Oeh. Nieuwe mensen. Beacon. Mrs. Nelson. Problemen zoeken is ons doel. Hier, wie heeft nou? Wat is hier achter? Ik zie dit meteen, hè, die trap. Ik denk, een vogeltje. Maar die is aan het leren. In de vakantie, in de ochtend. Ekbeest. Zariel. Ik heb die naam nog nooit gezien. Oké, hier is dus verder niks. Ik denk, ik heb hier de geheime trap gevonden. Zit
koffieshop. We kunnen binnen Luca could see kijken. the morning regulars nestled in their booths at the early bean. De Early Bean. Goeie naam. Miss Hatch could often be found near the fountain, too Miss absorbed in a Hatch. book to be distracted. Oké. Hier staat een oude man. Holden Wilder ran the local paper of record, the Beacon. Hij is de krant, meneer. Ja. Change. Zouden we daar ook weer mee kunnen vissen? Dit is de zus van Rolo, denk ik. Oh, right. Oh. Rendezvous with Roxy. This is an important turning point. Ah. The first time where your charms will change the course of fate. And currently, we only have one suitable charm at our disposal. Ah, we no moeten fear, eerst we dingen can zoeken. always return later using the Chronicle once we find more charms. Oké. Well, now I'm just rambling. Where were we? Belangrijk. Lekker. Ja. Ja, dat hebben we door. Unshort. We moeten een woord invullen, maar we hebben er dus maar één. Roxy took a step toward him, cracking her knuckles. Luca knew he had one chance to save his friend from being dragged home. In the past, he found the best way to deal and enrage Roxy was to be a little chill. Lijkt me niet. In the past, Hey, dat he lijkt found me the ook best way to deal with an enraged Roxy was to be a little chill. Nou, zij gaan aan het werk. En wij moeten naar de Valentine Warehouse alone. Dit is een eekhoorn. Ja. Of een eekhoornin. Eekhoornin. Ja, lekker hoor. Respect. Ja. A bit much, if you ask me. Indulgent. Dus misschien beter voor Ja. dit gesprek met Roxy. Of niet? Mhm. Proberen? Mhm. Ja, dat kan niet. Dat kan niet. Huh? In the past, he found Maar the zo best zien way we to dus, deal wat with we an al enraged eerder ook Roxy zeiden, was to be dat a je waarschijnlijk chill. niet alle woorden constant kunt gebruiken. Nee. Ja, hup. Dit hadden we al Doei. gezien. Gaan we dan weer de eekhoorn infixen? Ja. Mhm. Oké, we kunnen ook naar beneden. Oeh. History Museum. Huh? Cute. Bed.
Oké. Hier is niks. Griffin. Hij verkoopt ijsjes. Hier staat no touching. Laten we dit aanraken. Oké. En hier is niks. Ik vermoed dat die blauwe bordjes, zoals daar bij de town hall, dat een beetje de objective bordjes zijn. Dat denk ik ook, ja. En dat de andere routes... Samen. Goeie namen. Ja. Wat is Jeff's dit voor? hardware closed down about a year ago. The effects of the foul harvest stretched wide. When there are no crops in the field, tractors don't need fixing. Dat geloof ik. The library hasn't opened yet. Oké. Klonk goed. Jam verkopen. A promise Gran regretted the second it was made. Hij probeert onze oma te fixen. The phone booth was brand new, part of Perennial Harvest's Beacon Pines Reborn initiative. It didn't see much use. Oké. Is weer een hondje. Joey. Bug hunt. Weepwood. Daar hoef ik niet heen, denk ik. Luca peeked up at the beehive. It appeared to be deserted. Oké. After the foul harvest destroyed their wealth and reputation, the Valentines shuttered off their estate from the rest of town. The Valentine mansion loomed over every other building in town, both figuratively and literally. Maar we kunnen hier niks. Er zijn allemaal huisjes. Dat is allemaal cute. Ja, dat kan hier ook niet in. Nee. Maar misschien kan ik hier later heen. Hekken suggereren ook nut voor sleutels. Dat klopt, maar die sleutel was een The path droomsleutel. led into a Ja, small dat klopt. hollow at the edge of Weepwood. Een holletje. Wij gaan in het holletje. Ja? The fence thrummed with a gentle electric buzz. Rum. Luca often asked himself what Rolo would do, so that he could rule out that option. Dat lijkt me inderdaad niet verstandig om een electrical fence aan te raken. Nee, hè? Ik heb een blikje opgeraapt. As sparks flew from the fence, the light atop that section shut off. 2 bulbs remained. Ah. Moet de dingen kapot gooien. Hier, baas. 1 more to go. En 2, baas. The fence's buzzing gave way to silence. Geen stroom meer. Every kid in town knew the old Valentine fertilizer building. Long abandoned, the warehouse once served as Er the komt industrial inderdaad heart vreemd of licht Beacon uit. Pines. Now it stood only as a reminder of things left behind. The dormant klinkt een building omineus showed muziek. strange signs of life. Ja. There was only one way to find out. Er is iets gaande.
nose emitted a subtle sound. It was actively draining some kind of liquid. Ja. Maar wat dan? Locked. Luca thought he heard faint sounds coming from the other side of the door. He pressed his ear against the cold metal to hear better. Een zipper. The sound of footsteps grew louder. Oh eens. Het is een radiatieman. Shit. Lekker hoor. Zouden we daarmee kunnen vissen? The heavy steel door knocked Luca to the ground. Disoriented, he looked up to see an imposing figure silhouetted in a green glow. It lunged toward him. He tried to scramble away, but felt a gloved hand latch onto his ankle. Luca watched his fingernails leave trails in the dirt as the hand slowly dragged him back through the door, into the lab, into the green light. This is a story about change. Lijkt me goed, hè? Dat zei ze in het This begin is ook a al. story about change. It was far from the sort of change Luca imagined for himself. But change is, Het is after niet een all, story about a shit. dangerous animal. Ik dacht dat dat een optie The zou end? zijn. The end. I probably should have warned you about this. There are many paths that our story can take. Most will end in tragedy. But don't let that discourage you. Ah. We will find the ending that this story deserves. I just know it. From here on out, a charm will have a checkmark when it's been used to its full potential at a given turning point. Ah. Now, let's try something different. Oké. Hier heb ik alleen maar change. Oh, hier kan ik nu shit gebruiken. Hier shit. Ja. We gaan shit gebruiken. The best way to deal with it was to be a little shit. Ah. In the past, he found the best way to deal with an enraged Roxy was to be a little shit. Bats, hier is een schop. Paniek. Oké. Lekker hoor. Investigate with Rolo. Ben benieuwd wat... Of gaat hij hetzelfde zeggen? Oh nee. Shame. Hij is flauw gevallen? Nee, hij is gewoon moe. Hoe? Goeie tactiek. Dat lijkt me ook wel een goede conclusie. Nou, we gaan gewoon hetzelfde doen als net. We zijn een genie. Sowieso. Nou, naar binnen. As the glowing windows of the old warehouse came into view, Rolo began to bounce excitedly. Check it out. Het is bizar. Oh, eens. Rumble. Hey. We ontdekken nieuwe woorden.
wordt hij natuurlijk gepakt. Oh ja, hij ging daarin, hadden we voorspeld, hè? Hop. A squishy bag of squish. Kijk. Welke talkies? Die voetstappen zijn er weer. Ja. We gaan veel stoppen. Daar is de radiatieman. Ja. Je opent de bak. Hij gaat dingen op ons gooien. Afval. Mogelijk. Ja, je hebt gelijk. Lijkt een lijkenzak. Ja. Op. The boy sat petrified under the weight of the bag. Rolo felt around at the large sack which burdened them. Ah. He snapped off a tag from just within a small zipper opening in the bag. Rolo held the badge up to a faint shaft of light within the dumpster. Ja, het is een persoon. Ah. Lekker hoor. Oké. Dat is waar. Lucas sat in the dark, tracking the sound of Rolo's footsteps as he ran. 1, 2, 3. He pressed his ear to the dumpster wall, straining to hear Rolo's footsteps as they faded away. 15, 16, 17. He tried not to think about the contents of the dumpster as he counted. 35, 36, 37. The thick stench made it hard to breathe. Screw it, that's long enough. Luca carefully lifted the lid and peered out. Ooh. Nothing. No sign of Rolo. No sign of the man in the yellow suit. Time to haul ass. Luca clambered from the dumpster, stumbling to his knees. He was up like a shot and running, sprinting toward home as fast as he could. Beacon Pines flew by, blurred by the tears that welled up in his eyes. He wouldn't remember getting home at all that night. Throwing his front door open, storming up the stairs to his room and surrendering to sleep almost as abruptly as he hit his pillow. Chapter 3. Ah, Oeh. wij gaan naar chapter 3. En dat gaan we natuurlijk weer doen in de volgende video. Ja. Dus wij zien jullie graag in hoofdstuk 3. Ik ben benieuwd waar dit naartoe gaat. Ja, ik ook. Ja. Zou moeder iets te maken hebben met vreemde praktijken in de fabriek? Mogelijk.
Mogelijk. Gaan we die wel vinden, ja. Wie weet. We gaan de volgende video, chapter 3. Joejoe. Yes.